Goed zo, Frans. Yvonne, Marijntje. En Gea, Monique. En Oda. Als Skittle. Hallo. Nog iets leuks.
Er komt hier niet aan af hoor. Oh, kom. Ze willen gewoon zenuwachtig voor je. Oh, Leuk hè? Ja, dat is heel leuk. Maar die vraag. Oh, was ik toch. Ja. Ik? ja, dat moet nog een keer. Oh ja, dat kan wel weer eens. Nou, Renske zit nou op Uniek. Ja. Hallo, Ze gaat gewoon naar de ijs. ik wil daar even van de zijkant filmen. En daar hebben we Gea op Skittel. En dit is Oda op Rijntje. Tada! Maar het wel uit, zie je? Ja, precies. Super, ken het beter? Wil ik sneller? Nee, ja, dat is mooi. Wil je nog galopperen? Nou, nog net. Dit al dit haar best hoor. Dit is best genoeg, zei ik hè? Nou, wat een grapje, hè? Wat een schatje. Ja, lief, hè? En ze is zo lief en braaf. Nou, en volgens mij is het nog een heel volle dier. Goed zo. Goed zo. Nee, probeer die goed verbinding te houden. En weer in dat rustige staptempo. Luister gewoon die binnenbeen op de plak en die buitenbeen naar achter. En hou op verbinding. Ja. Doe maar. En net de hut. Net kniepen. Juist, veel.
Neem maar weer waarom. Net de hut draven. Liek weer rustig tempo, ja? Ja. Uniek. Hey. Hoi. Hallo. Oh, Gea had die vanmiddag even skeerd. Oh, dat is wel beter. Sorry. Zoek wel wat vaker dwang kennen. Hey. Dat is beter. Hey, Bella. Hey, Uniek. Wat is er? Oeh. Hoi Bella. Bella. Hey, kom eens. Coralla die vindt het nog net helemaal goed dat Bella hier helemaal heen rent. Nee, nu niet daar. Hey. Hey Uniek. Kom maar Bella. Hey. Dat is wel echt wel even een Uniekje, hè? Oeh, spannend. Kom eens. Bella. Bella. Kom maar. Hey. Hallo. Is u niet nog een beetje eng? Hey. Kom maar dichtbij. Nee. Nee, sorry Uniek. Nou, Coralle is angry at Sally. Stay away from my child.
Hey Bella. Hey, uniek. Uniek. Joker en Spidey. Hey Joker. Puck. Shiny. And Shiny's official name is this. Ja. Hey Skittle. Daisy. Glendy. En Spidey. Hey Sally. Hey Blomke. Hey. Oh. Hey Sally. Oh.